nee. Dan zien we nog die mooie voors die zo. Maar nou die voors mis ons nog. Ik heb ons rijk die vrot op hier. Nou, ik heb in Amerika geloof leren om die vrot rijk uit de dag uit te vatten. Die zak had ik klaar voor gedaan. Nou, wat jullie moeten doen is, jullie vat die zak, jullie staan en jullie trekken die asem door die neus in. Zo 3 keer tot je longen vol is. Dan blaas je hem in die zak. Je houdt die zak toe. En je trekt weer. En je blaast hem tot die zak vol is. Nou is al die stink wat je nou gevat is, moet nou in die zak. Je ziet, nou knop je die zak toe. Zet die zak daar neer. En namiddag kom ik terug. Maar ik betaal jullie 100 rand voor die dag. Doe die job voor mij, verstaan jullie hem? Nee, we verstaan. Je verstaan hem? We verstaan hem. Als zie ik jullie namiddag echt een pees zo lang trek. Dan zie ik jullie weer namiddag. Gaan jullie naar een andere job. Dat is recht, dat is recht. Kijk mannen. Weg meneer. Lekker weer. Recht meneer. Ja. Hey man, wat hè? Dink jy nou ek met die stingereed hier so opryk? Dit is sting die plek. Maar ik kan ook bezig om die te rijden hier, man. Maar die Ik rijd die plek vrot nog alweer weer. hy vrot behoorlik op vriend. Dat moet ons nog alweer doen. Ons moet die vrot wegdoen hier, man. Kan hy nie sjouw kom maar ek om hekkie en pien wat kyk op die van lug en te sê jy nie. Moet je met die wijn was werk maar bij de ogen. Weet ik, ja. Werk is nie altyd volop nie, en almal kan doen met so ietsie ekstra. Maar as iemand belaglike dinge van jou verwag, dan vat jy kort paaie. Nee, wat doen jy? Wat vang jy aan? Weg man. Ja, daar regte plan hier. Ja, zo rechte plan, dat is machine man. Waar kan hem alleen, joh, longen kan het nooit doen man. Maar ek sê toe man, toe voor wind man. Wie sê dan? Hoe kan je voor Sê ons wacht, kyk jy die. Die voels, is al klaar wie ze moet aparte. Kyk dat daar. Die wit is het die kant, en die swart is die kant. Ja, maar ik heb klaar gezien. Die witte had je bij die zwartes. Maar die wit voelt het zwart strippen aan de lucht. Ja meneer. Nou, goed gegaan hier. Ja meneer, net genoeg meneer. Ik wil helemaal Ja. een paar zakken volgen kunnen, maar... Ons kan niet zo goed blij niet, man. Maar even net, als het nog klaar is, Ik blijf wil, je goed op je bak. ons wil hem gaan betalen weer zo. Nee, right? Weet je? Even net hier willen jullie weg gaan doen, hè? Het rijdt al hier. Zeg maar. Die. Maar net die bezigheid rijdt echt zo lekker. Maar even, jullie goed, jullie een geasem zijn geweest. Ja, Ja meneer. meneer. Nee, jullie hier die job is niet recht doen. Ik zei nou jullie, ik kan jullie niet betalen, want die werk, als ik het doe, ik ga zeggen dat we die werk doen niet. Verstaan jullie? En ik is klaar met jullie. Ik Ja, loop nee, nou. meneer. Meneer? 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 Nee, man. Hoe kan die man zo maken? Ik zeg, ik ga nu zo maar kwaad. Kijk of ik zo. Ja, niet stung Kijk, weg man. die man ik wil me geven. Nee, die werk kan ik niet meer doen, niet, man. Nee, ik doe het niet weer. Ja, maar zoek was ook geld man. Ja, klaar maar slecht ook, man. Stap is toch wel een stuk op een eerste plek. De wanneer pay ons. Om een hoop pijn. Gaat alles allemaal zo pay. I always wondered which is